Het is broedseizoen, hè? Dus we hebben normaal gesproken 2 paar oehoes broeden in de groeven. We hebben 1 mannetje en die houdt er 2 vrouwtjes met nesten op na. Maar we hebben dus bigamie in de NC-groeven momenteel. Hoe bijzonder is dat? Hier is het de eerste keer in 10 jaar dat ik het waarneem. Misschien gebeurt het wel veel vaker, maar het is echt zo dicht gegroeid. Wat op zich gunstig is, hè? Dan hebben ze ook een beetje rust in dat nest. Hoe hoort u nu dat 1 oehoe 2 vrouwtjes heeft? Dat kun je horen omdat dat oehoe-mannetje zijn eigen roep heeft. Dus hij roept, laten we zeggen, oeh. En andere mannetjes roepen bijvoorbeeld oeh. En ik heb geluidsopnameapparatuur in het gebied. Die nemen voor mij de geluiden op. Dat ga ik daarna analyseren aan de computer. En dan kan ik het al zien, want die roep is altijd hetzelfde voor dat mannetje. En dan heb ik hem om 11 uur 's avonds parend hier met het vrouwtje. En vervolgens paart hij een uurtje later met het vrouwtje achter. Wat denkt u dan? Dommerik! Tegelijkertijd moet ik dan ook denken van ja, oké, dit is niet beschreven. Ga heel nauwkeurig beschrijven wat je waarneemt. Dus tegelijkertijd denk ik ook wel, yes! Hij heeft ook al jonkies? Ja, het paar hier, dus meneer en zijn vrouwtje hier, hebben 3 jonkies. Het tweede vrouwtje heb ik op het nest zien zitten eind maart. Maar nu is daar alles zo overgroeid dat ik het nest niet meer kan zien. Hoe is dit verhaal nou voor een oehoe-deskundige zoals u? Ja, dit is geweldig. Dit zijn dingen die ik niet gevonden heb in de literatuur. Dit is nieuw. Je denkt van, oh, hoe gaat dit aflopen? Het is spannend. Dus het is gewoon spannende soap. Ik kan het niet anders omschrijven. Maar ook tegelijkertijd het idee van, oh jee, dan moet ik weer gaan opschrijven wat er allemaal gebeurt. Maar goed, dat hoort er ook bij.